is het echt. No way! What the heck? Ja, what the heck? What the heck? Long time no see. Long time no see, man. Nou, ja, wacht. Dat geldt voor hem. Dat geldt voor hem. Want ik was de vorige keer Ah. was ik er niet. Yvonne, hi. Hi Yvonne. Ah, Dus, jongens. dus eigenlijk is Maggie's Farm, Digby is eigenlijk Maggie. Ja, nou, ja. Laten we het daarop houden. Nee, Yvonne natuurlijk. Van Maggie's Farm. Oké. Dankzij Jim. Je kent het verhaal nog, denk ik. Ja. Hè? Hoe lang is het geleden, Jim? Kom verder, jongens. Must be 7 years, 7 years? something Is like dat zo lang? How you doing, man? Still here. You're still here. Yeah. Ah, Yep. ik kan gewoon Nederlands tegen jou praten. Well, like I said before, I don't speak Dutch much No. Dutch. But I will never ever forget, at least the end of the show we did with you. You know, I was playing the how do you call it? Washboard. The washboard. Oh yeah. En wat moest ik ook alweer aan doen? Wat was tegen het Di- doen? dik was het de banjo en- ja. of iets. And you showed us how you made your banjos Yeah. and Oh, oh man, that was pretty awesome. Yeah. And your story was awesome as well. But you said I'm still here, but you know I'm from around here, and I heard something about you having an accident or something like that. Well, Yeah. oh yeah. A health issue. Well, I hurt my hand working on the banjo, so I can't play banjo anymore. Oh, This hand man. doesn't play anymore. I cut it up pretty bad, and so I can't play music. You know, a little harmonica maybe, but nothing with strings. You know. But how awful is that when a musician Oh. can't play anymore? Ja. Yeah. After 40 years of playing music, you stop. Boom. And But it you- wasn't nice. But can you still make them? Oh yeah. You can. Okay. I've been doing a little work, but not so much recently. We're kind of busy with this Maggie's Farm project. Well, this is just a small part, but Ja, want het is aardig veranderd, Yvonne. Want het was eerst was het wat compacter. Ja, minder. Ja, we hebben een landjepik gedaan. Oh, landjepik. We hebben een stuk van Hi, het Tron. Bas. Ik ben Hugh. You. Hugh, ja, ik kom Canada. Ja, ook. Okay, but you're Friend not one. related in any No, way. friend, Friend. Good Okay. friends, that's a good Good relationship. friends. Ja, ja. Okay. old friend. Hey, maar Yvonne, Ja. landjepik. Landjepik, buurtjes, jarenlang van, we hebben niks met een tuin. Nou oké, het veld is weg. Dat is een tranen, teuten. Het veld van ja, de waar ik pepers. al mijn pepers had. Maar we hebben een oplossing. Want, om even Want? nog uit te leggen, jullie hadden een veld, volgens mij richting de Maas. Richting Lotsem, ja. En daar Daar had ik weet niet hoeveel pepers staan. Klopt. Nou, dat ging weg. Dat werd allemaal verpacht aan iemand anders. Dat hele grote stuk. En ja, dan met tuiten nu. Landje pik. De volgende stap. Toch? Moet toch mijn pepers kwijt kunnen. Het is goed gegaan vorig jaar. En wat leuke nou is. Nou, Wij komen net terug, want ik heb net een hoop planten weggebracht. Peperplanten weggebracht. Die komen in de kasten staan bij de Gerdenier in de boekend. nou als de Bokend ergens onbekend staat, dan is het wel de Gerdeniers. Dat bedoel ik. Ja, dus je hebt ergens een plekje gevonden waar jij je Ja. pepertjes nu binnen kan zetten. Ja, ik begin volgende week te poten. Ja, wat joh, leuk. helemaal super. En Kei leuk. is dat een tuinder die nog vol in bedrijf is? Ja. Of iemand, ja? Je kent hem toch wel, de Gerdenier in Boekend. Maakt zijn eigen cider, heeft een geweldige streekwinkel met allerlei... Niet te veel reclame maken, want dat mogen Oh, we dat niet. mag niet, hè? Nee, nou, nee, oké. nee. Boekend in ieder Maar, geval. maar die gaat hij dan ook jouw pepers aan de man brengen? Jazeker. Nee! Dan maak je weer reclame voor mij, dus gaat niet doen. Oké, Mag wel. maar jij bent toch geen multinational, of wel? Nee, absoluut Yvonne? niet. Nee. Nee, hè? We zijn nog altijd hobbymatig bezig. Oké.
Wat hartstikke leuk Maar is. met Jim, toen hij geen muziek meer kon maken, Ja, drama. was hij toen nog wel een beetje te genieten? Nee, of natuurlijk niet. Nee. Nog minder als daarvoor. Nee. Staat hij lekker toch niet, dus dat is wel leuk. Nee, flauw. Maar nee, dat was natuurlijk een aderlating. Klaar, hoe dan ook. Ja. Ja. Maar dat, Ja. jullie zitten nog steeds onder één dak. Jazeker. Dus Nou, dat gaat nog allemaal gewoon lekker door. het mag wel. Ja, hoe hebben Kom je jullie- er nou binnen of blijf je buiten Nou, staan? ik ben een beetje... Bang voor de hond? Ja, die... nee joh. Nee. Ja, is het... Ja. Ja? Dat weet je, we hebben altijd open huis. Kijk, die deur staat altijd open. Kom je er overheen, Ben? Ja? Gaat het Oké. lukken? Moet je Oké. een setje geven? Oké, we go inside. Yeah, I'll follow in. Some old-fashioned hospitality. You have to Ja, stay here and water the plants, or are you coming inside with us? I'll come in a bit. Oké. I'll come in. Come on. Cool. Inside. Outside. Grubbevorster kampioenschappen hardlopen. Ja. Yvonne, kom eens even. Oh, ik zie hier toch een foto. Dat is gaaf. Oh ja, dat is wel heel lang geleden. Maar dat ben jij toch? Ja, ja. Jezus. Nou, dat verschil. Wauw. Na 30 jaar. Ja, maar je was echt Was wel een stoot, hè? Hey. Nee, doe dat niet zo raar, man. van die serie, het mooiste meisje van de klas. Ja, die. Die. Oh kijk, daar is hij toch? Ja, dat is hij. Daar is hij. Kom je erachter zitten of wat doen we? Hoe heet die? Beentje. Beentje. Ja, dat is natuurlijk zo'n kolossaal been. Oh, ja nee. Oh, nee Zie oh. je? Alles is al bijna weg. Ja, maar lieve schat, die tafel, hè. Goede herinneringen. Oh, ja, ja, die gaat ook niet weg. Stond ik hier met mijn wasbordje op het, Ja, ik vond op dat het einde. natuurlijk zo leuk. Ja, Hè? vond je het leuk? Ja, geweldig. Ja? Ja. Ja, wij ook. Ja, We vonden ik het vond helemaal echt geweldig. super leuk. En hij was zo in zijn element, Element, hier met, ja. met zijn instrumenten Klopt. en dan op het einde dat we hem nog zo ver kregen dat we een beetje muziek Beetje konden muziek gaan konden maken. maken. Ja, dat gold dan niet voor mij. Dat is een muzikant. Ja, nee, En maar Jim het is een was toch muzikant. kei leuk. Ja. En Hè? waar was jij toen ook al? Ik was nog op het werk volgens Jij was mij. op het werk. Ja. Ja, ik werk nog altijd gewoon elke dag bij het transportbedrijf. Oké. Moet natuurlijk ook geen reclame maken. Nee, maar ga jij met de vlammende pijp met 30 tonnen diesel de weg op? Of, Nee, kom nee? zeg, nee, deze tante Bed komt niet bij die pedalen. Maar we zitten gewoon netjes op kantoor. Oké. Al dit jaar eigenlijk 45 jaar, Bas. Oké. Het is me, ik weet niet of ik het Jim toen gevraagd. Did I ask you back then if how you two got acquainted? Oh, I think we met in a bar in Antwerp. Yeah. Yeah, I was playing music on the street and I sat down to have a beer. A hot day and the beer was paid for. So I said, who paid for my beer? Ja. It was her. Ah. Ja, Oh, jij was Ja. de Ja, ik geëmancipeerde vrouw ja. Ik denk, die de nou, arme muzikanten een biertje ja, gaf. juist, tuurlijk. Ja. Tuurlijk, zo zitten we elkaar. En Ja. bij wie sprong die vonk nou het eerste over? Dat weet ik niet of ik dat zomaar kan zeggen. Ja, is dat zo? Nou, weet je, wij zijn, top secret? nee, wij zijn echt jarenlang bevriend geweest natuurlijk. We hadden allebei onze relaties toen de tijd. Oh, oké, op die manier. Ja, dus het zijn, ja, het zijn ook vriendschappen geweest. Nou ja, die van mij ging naar de Malle Moer, die van hem ging naar de Malle Moer. En uiteindelijk hebben we elkaar dan toch gevonden, want ja, dat is wel heel apartheid. Ja. Dus ja, van de zoveel jaar dat we getrouwd zijn, kennen we elkaar dubbel zo lang geloof ik. Ja. En wat heeft hij toch een... Wij noemen dat een filmisch hoofd. Ja. You got this great face for a camera. Yeah, you do. But you know that, don't you? Well, I guess I've been on a few things for sure. Yeah. Over the years, yeah. Ja. But we like people being out of the ordinary. Oh. Oh. Don't look at me. No, but, you know, I'm normal. Ja, right. Ja. yeah, here, Absoluut. yeah, you're some kind of a site here in Grubbevorst, of course. Yeah.
yeah, people seem to know who I am. Ja. Ja. Natuurlijk ook door de uitzending, hè? Ja, ja. toen. Oh, ja, dat doet hij dan nog wel, hè? Jim, did you make those? Of course, Of yeah. course, yeah. Stupid Yeah, question. Would you put one up? Yeah, okay. And what does it say in your best Dutch? Oh, vleestomaat. Nou, woehoe, vleestomaat. Oh, geweldig. Kom maar daar. Weet je wat Oh, nee, maar wij reden hier door de straat. Ja. Ik zag hem staan met zijn tuinslangetje. Nee. En ik dacht van, oh wat leuk. Wat Ja. leuk. En toen stapten we uit en toen zag ik dat jij er ook was. En toen dacht ik bij mezelf, hè. Ja, nu kunnen we Yvonne ook even meepikken. Hartstikke leuk. En gelukkig heb je ons niet met pek en veren de straat uitgejaagd. Nee, natuurlijk niet. Want als je dat zou willen, dan lukt jou dat ook nog, denk ik. Dat lukt mij altijd wel. Maar zo zitten wij niet in elkaar. Het is altijd open huis.